Oh my. Hey, het is ik. En dus, het regent al. Chance, ik heb mijn regenjas aan. Dat is toch handig bij een rainswerk. Ik had gisteren, we zijn dus maandag nu, en ik had op mijn story gezet wat dat jullie graag een keer zouden willen zien. En je kunt niet geloven hoeveel mensen dan er sturen van veel een keer gewoon een dag uit je leven, like uw werk. Ik had iets van, oké, mijn leven is zo saai, maar als jullie dat dus echt willen weten, dacht ik van, waarom niet? En dus neem ik jullie vandaag mee. Na mijn werk toon ik een beetje hoe dat mijn dagen er eigenlijk bijna altijd uitzien. En we beginnen met wandelen naar de bus. Ik ga heel vaak met mijn swapfiets ook gaan werken, maar dus als het slecht weer is of als ik s'avonds nog ergens naartoe moet, zoals vandaag, ga ik liever met de bus. En ben dus nu onderweg naar daar. Ik vind trouwens dat we hier in een super mooie streek zitten in Gent. Wij verblijven dus hier tussen Trabot en de Muiden is ergens ongeveer. Ik weet niet wie dat er allemaal naar tv kijkt, als jullie de serie De 12 kent. Het is nog maar net nieuw. Dat is echt gewoon onze neighborhood. Alles dat je daar ziet is gewoon vlak naast ons deur gefilmd. Wat ik kapot nice vind. Ik vind het ook echt een goede serie. Ik ga me een beetje mogen naasten. Voilà, ik sta hier klaar aan de bushalte. Oké, dus mijn dagen, ja, ik weet niet, ik sta op, doe me klaar. Ik heb nu gedoucht, mijn haar gedroogd enzovoort. Dan maak ik mij klaar, ga ik naar daar, eet ik een ontbijtje, werk ik de hele dag. Meestal na het werk ga ik direct naar huis, maar zoals vandaag moet ik dus weer ergens naartoe. Wat ik zeker niet erg vind, ik doe dat super graag, heel leuk. Zo zie ik veel van België, leer ik veel nieuwe dingen kennen. En vandaag gaan we dus naar het event van Ikea en Virgil. Nieuwe collectie, ben super benieuwd. Het is in Brussel, dus ik moet werken tot 6 uur. Dat is heel vermoeiend, vind ik persoonlijk, om na je werk telkens nog naar zo'n ding te gaan. Het is wel allemaal waard, maar het is heel stresserend en heel vermoeiend. En daar wil ik het zeker nog met jullie over hebben straks. Want veel mensen onderschatten dit allemaal. Dus hoop ik dat ik vandaag misschien een beetje kan tonen dat dat echt niet het grootste plezier ergens uit is. Alles dat ik doe, dat dat echt wel lastig is, veel tijd vraagt, dat je daar heel stressbestendig moet voor zijn. Dat lukt mij niet altijd even goed. Het is dus nog altijd heel hard aan het regenen. Chance, kijk, ik heb hier dus een van mijn regenjas aan. Een van mijn favorieten. Mijn winterjas doe ik eigenlijk ook al heel tijd nu aan. Het is er echt al het weer voor. Je kunt die echt al aandoen, ook al gaat die tot min 20 graden. Die zijn ook nu verdraagbaar. Voilà, zeker de buschauffeur uit. Dus ik ben nu in mijn straat waar ik werk. Met meer van alles, met meer Weekday, America Today, Dr. Martens. Het is de Walpoortstraat, naast de Sint-Pietersnieuwstraat. Dus voor de mensen die dat niet weten zijn, dat is dus aan de vooruit en Gent naar beneden. Ik ga hier niet te veel buiten nog vlog, want het is hier nog altijd te veel aan het regenen. Maar dus ik ben nu bijna op mijn werk en ik ga eerst achter mijn chocolakoekje. Ik ben binnen op mijn werk. Ik heb mijn chocolakoekje gedaan in de Panos. Deze is dus mijn rits en knoopjes. Wat moet ik doen als ik hier toe kom? Eigenlijk gewoon de kast openen, het licht aandoen, is het af. En de muziekje opleggen natuurlijk, dat ga ik direct doen. Ik ga jullie eerst een keer een kleine rondleiding geven in de winkel. Dus ik ga 's ochtends eerst al mijn chocolakoekjes gaan halen in de Panos of een boterkoekje. Het is te zien hoe dat mij voelt. Vandaag zijn mijn hart. Koopt u een chocolakoekje. En dus dit is onze winkel. Momenteel hangt de herfst-wintercollectie er nog in. Zijn onze shiny puffers er natuurlijk ook. Ik vind die prachtig. Die gaan dus tot min 20 graden. Hetzelfde voor onze puffers hier. Ik heb die rode in het kort en ik heb dan zo'n lang in het paars. Ik heb die vorig jaar gekocht. Ik ga nu mijn dopper gaan bijvullen en mijn koffietje zetten. Kan niet zonder. Je moet trouwens, dat is een heel belangrijke tip, ik heb dat van mijn dokter gekregen. Wist je per hoeveelheid koffie dat je drinkt, dat je evenveel water moet drinken, dat je anders uitdroogt. Ja, koffie droogt u enorm uit. Je ziet hoe rustig dat nu voorlopig hier nog is. Maar dus in de zomer, dat staat vol met hele tafeltjes. Dat zit stampend vol. Dat zit daar ook al stampend vol. Maar nu is het nog wat rustig. Misschien in de namiddag dat er wat vol komt. Maar als het zo blijft regenen, denk ik van niet. Maar dat is wel heel positief voor ons. De muziek dat trouwens op ligt, ga ik ook al vertellen, is eigenlijk een playlist dat ik zelf heb gemaakt. Dat is deze. Dus ik heb die zelf gemaakt op Spotify. Dus eigenlijk allemaal liedjes die over regen gaan. En ook zo, echt al de classics, ABBA staat daartussen en zo. En ja, gewoon liedjes. Er is altijd wel iemand dat begint mee te zingen. Dat helpt super hard, want dat brengt mensen echt in de mood voor te shoppen. Echt een goede lijst trouwens. Er staan heel veel liedjes in die nu heel vrolijk gaan maken. Dus ik zou aan iedereen aanraden om hem zeker ook te volgen. Oké, kleine product tour. Dus hier hebben we eigenlijk onze gewone regenjassen, accessoires, dikkere jassen,
tussenjassen. We hebben het allemaal. Ik ga denk ik eerst beginnen met de gewone uitleg van de gewone regenjassen. We hebben daar ook heel veel modelletjes in. Hetgeen dat nu zeg is voor al onze regenjassen. Dus eigenlijk een groot deel daarvan is gerecycleerd. En dat is allemaal zodanig dicht op elkaar gedrukt dat er daar dus niks meer door kan van regen of wind. Dus dat is en blijft volledig regen- en winddicht. Je moet er dus nooit coatingspray op doen, wat dat een super groot voordeel is. En wat dat dus ook wil zeggen dat ze in de wasmachine mogen. Het is eigenlijk niet nodig, want stofken is zo makkelijk. Eigenlijk alles wat daarop is, behalve balpen, krijg je daaruit. Met een beetje water en anders met druft of zo. Ik heb ook al met alles reiniger op de mijne zitten, omdat er gewoon tegenkant is tot materiaal. Je mag het dus ook in de wasmachine steken, stel dat het toch een keer nodig is. Maar daar hebben we dat altijd aan om dat te doen op 30 graden. En het is weer van je machine centrifuge uit te zetten. Ik heb dat praatje al zoveel gedaan. We hebben eigenlijk heel veel modelletjes daarin. Dat is nu niet met gewoon knoopjes, maar dat wil niet zeggen dat de wind en de regen daardoor komt. En dan hoor ik jullie waarschijnlijk denken, dan zweet er dan toch kapot hard in. En wel, nee. In tegenstelling tot al die andere regenjassen hebben we ook een verluchtingssysteem. En dat zit dus hier onder dat klepje. Dat zijn dus 2 gaten dan daaronder zitten. Ook onder de arm en bij 2 haatjes, waardoor dat de jas nog altijd ademend is. En waardoor dat je dus niet kapot zit te zweten op je velo. Dat zijn onze best verkoopte kleuren groen. Dus dat moet even achteraan, omdat we het letterlijk te veel verkopen. Maar dus, we hebben nog allerlei andere modelletjes. Dat is hier bijvoorbeeld ook heel tof. Dat is een kort met rits. En daar zitten eigenlijk ook nog touwtjes in, zodat je die nog wat meer vorm kunt geven. We hebben die ook in het lang. Ik ga ze eigenlijk niet allemaal tonen, want eigenlijk zou ik liever hebben dat jullie gewoon naar de winkel komen om ze zelf te komen ontdekken. En dan zie je hier ook, we hebben ook allerlei accessoires. Dat is bijvoorbeeld een reistas, een tote bag, een trekrugzak. Dat eigenlijk ook perfect is als boektas. Die is heel groot. En dat is eigenlijk de enige rugzak van Rains dat nog heel veel kleine zakjes heeft voor andere dingen te steken. Want onze andere rugzakken hebben dat niet, wat dat ze daarom niet slecht maken. Dat is hier bijvoorbeeld onze Backpack Mini. Ons meest bekend modelletje, we hebben die dus in nog kleurtjes. En wat is het voordeel hiervan? Die is heel mooi. Ik heb die zelf ook in het zwart. Al onze rugzakken bevatten ook een laptoptasje. En het handige aan deze is, je ziet dat hier dat kleine ritsje op de achterkant. Dat is gewoon amazing voor lui mensen like ik. Want je kunt daar je sleutels, je busypas, je gsm, alles in steken. En je kunt dat eigenlijk uithalen zonder dat je rugzak moet afdoen. Dus als je in de hete regen voor je deur staat, hou je rugzak gewoon aan. Je moet niks open doen, gewoon een beetje grabbelen. Voilà, je hebt je sleutels, is het zo. Dus we hebben echt van alles. Lang, kort, met de rits, met knoopjes, wat meer aansluitend, wat losser. We hebben ook technischere jassen, we hebben ook jassen voor curvy vrouwen bijvoorbeeld. We hebben echt gewoon, ja, alles dat je nodig hebt. Ponchos hebben we ook, regenbroeken. Oké, dan hebben we hier de meer winter- en tussenseizoenjassen. Bij tussenseizoenjassen hebben we zowel lange als korte gewone parka's. We hebben daar ook trenchcoats. En dan hebben we ook iets meer gekledere jassen. Kaartjes altijd in de jas. De kaartjes moeten er altijd in. De knoopjes moeten al toe, de rits moeten al toe. Ze moeten altijd perfect lang gestoomd zijn. Het moet er heel mooi uitzien. Ik wil dat zelf eigenlijk ook veel liever. Dus voor mij is dat niet erg. Dus als het rustig is, weet ik altijd wat gedaan. Ook een keer stof afdoen doe ik ook heel veel. Plantjes water geven. Er zijn genoeg dingen dat we kunnen doen. En zo niet, dan gaan we ook mee bezig met de Facebook van Rains. Dat doe ik eigenlijk ook altijd. Ga ik straks ook nog doen. We hebben ook onze ambassadors. Ik heb dus voor beide winkels ambassadors gekozen. Hele goeie, ben er heel trots op. Bon, van winterjassen hebben we dus de hele dikke, de puffers. Dat zijn die dat ik heb. Die gaan dus tot min 20 graden. En oh, voordat jullie panikeren, ze zijn niet gevuld met dons. Er zit nog geen beesten in. Er zitten geen dieren in, excuseer. Maar ze zijn dus gevuld met tinsulate. Dat zit dus ook in skigrief. Voor de mensen die tinsulate niet kennen, dat staat ook langs binnen op onze jas. Dus ik ga dat een tonen. Hier kun je eigenlijk al de kwaliteiten nog vinden langs binnen. En dus jullie gaan dat logotje waarschijnlijk wel kennen. Dat is dus het logotje van Tinsulate. En dat zit dus in onze jassen. Een groot voordeel buiten voordien. Er zit nu ook vlies in. Dus dat lekker warm. Dus het geen handschoentjes nodig. Een muts is ook niet nodig, want ook die kap is gevuld met Tinsulate. Super warm. I love them. Volledig regen- en winddicht. En zo warm. Dus je kunt daarmee naar de kerstmarkt gaan. Een hele avond zuipen. Bier overmorsen. Mag allemaal. Sinds kort hebben we nu ook puffer vests. Bodywarmers eigenlijk. En die zijn de max. Die vallen super schoon. Het logotje staat hier ook nog op. Ik vind ze heel mooi afgewerkt. Blij dat we dat eigenlijk ook hebben. En dan hebben we dan nog een paar modelletjes van winterjassen. Ook nog een parka modelletje. En dan nog een even lang modelletje. En dat is het zowat. We hebben natuurlijk ook bucket hats, vissershoedjes, gewone mutsen en ook. En sinds kort hebben we nu ook wanten en handschoentjes. En die zijn ook volledig regen- en winddicht. Wat dat de max is, super tof om mee te fietsen. Ik heb er zelf ook mij er al aangeschaft. Ik heb wandjes gepakt, want die zijn ook nog een keer gevuld met Tinsulate. Je ziet, die zijn ook zo wat puffer. Ziet er een normale muts uit, maar ze is dus volledig regen- en winddicht.
Bijvoorbeeld, voilà. Met ook kleine heuptasjes. Die zijn ook heel handig. Heb ik zelf ook in 2 kleurtjes. I love them. Over kleine tasjes gesproken. We hebben ook nog een ander heuptasje. Eigenlijk met nog meer pochetjes in. En dan hebben we deze ook nog, de Flightbag. Ook heel populair. Dat is ook een van onze meest populaire rugzakken. Groot en klein. Alle soorten modellen voor ieder wat wels. Andere tassen. Portefeuilles. Card holders. We have it all. Ook een heel mooi pannenkoekenplant. Maar ik zie dat die water nodig heeft. Arme heer. Amai, dat was zo schoon. We kregen er heel veel complimenten op. Maar je laat precies de kop kunnen een beetje hangen. Wat hebben we dan ook nog? Petjes hebben we nog. Laptophoesjes. Alle soorten portefeuilles. We hebben gewoon alles wat je maar kunt inbeelden. Dat is ook nog een leuk handtasje. We hebben die ook nog in bruin geruid. Dat was mijn verkoopspraatje tot nu toe. Ah ja, nog één klein detail. Op onze producten is er ook 2 jaar garantie. Wat dat ook super tof is. En dus wat ga ik nu doen? Ja, werken. Wat houdt mijn werk in? Natuurlijk als er mensen komen, ze zo goed mogelijk helpen, verkopen. Ervoor zorgen dat hun wensen allemaal vervuld raken. Ik kan toveren. Dus als ze binnenkomen, wat dat ook zo ze gaan vinden. Ik ga ze daarbij helpen. Ik ga ze een goed gevoel geven dat ze hier blij buiten gaan. Dat ze de hele range experience gehad hebben. Daarnaast beantwoord ik ook heel veel mailtjes hier. Telefoons opnemen. En daarnaast ook nog de Facebook. Dus daar ga ik mij vandaag ook mee bezighouden. Ik laat al mijn pakketjes gewoon op mijn werk leveren. Want hier is er altijd iemand die ze kan aannemen. En hier kan ik ze zelf ook altijd het snelste komen halen. Ik kan hier komen wanneer ik wil. Ik heb de sleutel van Zalando deze keer. Heel benieuwd. Het is de eerste keer dat ik met Zalando samenwerk. Ik ben super blij. Ik hoop dat alles er al in één keer in zit. Want Sam gezegd dat misschien in stukjes ging toekomen. Ik heb dus mijn eigen dopper ontworpen. Met mijn logo op. Super nice. Ik heb er wel 2 aangekregen. Waar ik heel blij mee ben. Dus Pieter heeft nu ook eentje. Oké, ik ga de deur open doen. En voilà, daar staat hij dan. Ik heb net onze pop terug binnengehaald en ons plakkaat en de deur al dicht gedaan. Dus nu moet ik eigenlijk niet veel meer doen ook. En dan ga ik nog een keer rap pipi gaan doen en dan zijn we direct door naar Brussel. Zo is het direct haasten, haasten, haasten. Vlug de tram aan en dan zijn we weg. Ik ga nu de kassa afsluiten, mijn jas aandoen, mij haasten dat ik de tram haal. En dan hopen dat de tram niet te laat is. Dat ik de trein haal, kan ik natuurlijk ook nooit zelf aan doen. Mijn Zalando pakketje ga ik hier natuurlijk nog een avond laten staan. Ik ga dat niet heel mee tjol naar Brussel. Ik heb mijn kassa afgesloten. Dan moet ik gewoon nog de lichtjes uitdoen en de deur sluiten en aanzetten. En maken dat ik de tram haal. En ik zal mij al heel de gewoon naast. Dat is binnen 4 minuten. Oké, tot ziens. Ik zie jullie wel op de tram of in het station. Ik ben ondertussen naar het station. Ik heb de tram gehaald. Allee, de tram heeft mij gehaald, die was te laat. En nu staan we hier klaar voor onze trein te pakken naar Brussel. Het is ondertussen bijna 7:20 of zoiets. En meer hebben we niet te vertellen. En hoe was uw dagje? Er waren mensen die vroegen voor u ook nog een keer in een video te steken. Ja, dat heb ik vandaag gedaan. Wasberen getekend. Wasberen getekend, nice. Die ken ik precies van ergens. En ik denk met Hubert de Vos van Dora. Een wasbeer. Het zijn mooie. En wat heb je nog gedaan vandaag? Hoe was uw dag? Goed, vermoeiend. Volg @beeldende vormgeving op Instagram. Ja, aan alle studenten die iets creatiefs willen doen of die twijfelen welke richting ze volgend jaar moeten doen, maar die heel creatief aangelegd zijn en er iets mee willen doen, volg nu al beeldende vormgeving op Instagram, dat is hier. En daar kun je alles zien, dat is van Sint Lucas in Gent, beste school. Laat u zelf warm maken, zou ik zeggen. En maak de juiste keuze. Kijk een keer hoe mooi dat die in Instagram is. Like de highlights zijn zo super satisfying. Vorig jaar werd de feed gemaakt door deze man. Dat moet je er niet in zetten. Jawel. En dit jaar is het dus door het nieuwe tweede jaar. Dus allemaal volgen. En kijk, ik heb van een schone rugzak dat die jongen heeft. Dat we van een schone jas. Och, waar heb je dat gehaald? Ik weet niet. Nee? Ik heb dat gekregen. Ik heb dat gekregen. Nee, ik zou niet weten van waar dat komt. Recht doet mooi. Oké, so we made it. We zijn in Brussel. En dus nu is het nog een kleine 20 minuutjes een groot kwartiertje wandelen totdat we daar zijn. Waar we naartoe moeten, ik heb eigenlijk nog niet gezegd wat dat vandaag is. Dus meestal zijn het filmpremières of zo dat we naartoe moeten. Maar vandaag is het dus een event van IKEA X Virgil. Ik ga eerlijk zijn, ik hoop dat we een stuk meekrijgen naar huis. Maar ik denk het niet. Wat? Je kunt echt een goede clip bij je titel verzinnen. Tapijt gekregen van €5000. Ik ben heel blij van dat gaat heel rap uitverkocht zijn, dus ik ben blij dat we als eerste een cakeje mogen nemen. Een cakeje? Een cakeje.
Ik hoop dat ze daar ook staan met Zweedse balkjes en hotdogs. Dat zou mijn dag maken. Dat zou me heel blij maken. Maar nu, kijk, Brussel, het is hier nu 7:20 of zo. En dat is hier nog als een hankelijk of dat je hoort. We gaan een gezellig wandelingetje maken. En ja, Pieter? Ja. Daan wou heel graag dat je in een video kwam. Fuck maat, fuck Daan. Fuck Daan? Nee, groetjes doen aan Daan. Daan hebt de groetjes van Pieter. Ja. Ja. Het is ondertussen 9:20 en we zitten terug op de trein. Dus de collectie is pas vanaf donderdag in de winkel. Ook wij gaan ons heel hard moeten naast. Mijn favorieten van de collectie. Wij gaan achter het tapijt, de klok, de spiegel en het andere tapijt. Maar we hebben alvast een deeltje mee. Dus we hebben alle twee een zak gekregen. Die is eigenlijk zo papier, maar het is gemaakt van papier en polyester. Ook een poster, een t-shirt. En dan nog mijn favoriete deel van heel de collectie, de toolbox, die we ook super graag, die zit gewoon in de goodiebag. Dus ik ben super blij. Ik ga thuis heel veel kunnen bricoleren. Voilà, en we zijn terug thuis ondertussen. Ik heb mijn pyjama aan, de super toffe van Undies. Ik heb er de broek ook van, het is echt zo teddy stof, very nice. Meestal als ik thuis kom, blijven wij nog even op. Dan kijken we nog naar een paar kleine video's of naar onze series. Momenteel zijn we naar de 12 aan het kijken en naar Dark op Netflix. Ziek goeie series, ook echt aan iedereen aanraden. Kijk hem zeker in het Duits, het is een Duitse serie. Super goed. Ik ga wel niet zeggen over wat dat... Ik ga wel niet zeggen over wat dat gaat of ik spoil letterlijk heel de serie. Maar bon, kijk. Ik ben heel blij dat we chance hebben gehad met de treinrit, maar soms is dat wel stresserend. Ik ben letterlijk een keer om 7 uur de trein gepakt in Mechelen. En we waren echt maar om middernacht hier. Dus met de trein, het is niet altijd dat. Ik moet alles met het openbaar vervoer doen of met mijn swapfiets. Maar ik heb bijna mijn rijbewijs. Dus dan gaat alles ook wat beter. Maar dus, dat is eigenlijk echt hoe dan een basic dag voor mij eruit ziet. Opstaan, gaan werken en oftewel naar huis komen en chillen. Oftewel gewoon ergens naartoe gaan. En daarna nog even chillen. Ik vind zo thuiskomen en direct in bed kruipen vind ik nooit echt plezant. Tenzij als het echt heel laat is natuurlijk. En anders op mijn vrije dagen, ja, dat is altijd anders. Oftewel is dat thuisblijven en al mijn deadlines afwerken. Dus dat is dan thuisblijven. Foto's maken, video's editen, mails beantwoorden. Heel veel werk, dat ga ik dus nu donderdag doen. En op andere dagen ga ik ook gewoon, ja, ergens naartoe. Of ja, het is mijn dagen verschillen, mijn vrije dagen, maar mijn werkdagen zien er meestal wel hetzelfde uit. Dus ik hoop dat jullie het interessant vonden. Jullie wouden dat per se weten. Dus kijk, ja, bij deze heb je het. Sorry als het een saaie dag is, maar zo ziet mijn leven er dus uit. Als ik een keer vaker zoiets moet doen, mag je het zeker laten weten. Ik kan jullie ook al vertellen dat ik een nieuw ideetje heb voor mijn YouTube kanaal. Maar ik ga daar nog niks over lossen. Echt niks. Maar het is een heel tof ideetje. Het zijn eigenlijk dingen dat jullie gevraagd hebben dat ik allemaal in één iets heb kunnen combineren. In één concept. En ben heel blij ermee. Dus binnenkort iets nieuws op mijn YouTube kanaal. En ik ga het blijven doen deze keer. Ik ga niet na 2 afleveringen stoppen. Dus ja, dat was het dan. Wij gaan nog even naar de 12 kijken. En dan gaan wij gaan slapen. Want het is natuurlijk al vrij laat. Merci voor het kijken. De links staan hieronder. Vraag moet je maar staan. Totdat ik het er weer zie. Met of zonder een tapijt dat een kassaticket lijkt. De mensen die goed opgelet hebben gaan weten wat ik bedoel. Doei!